De laatste stuivers, dubbeltjes, kwartjes en guldens. Want we hebben een nieuwe muntsoort. En dat is trouwens in de geschiedenis al heel vaak gebeurd. Ja, het is zelfs zo dat tot 1693 in Groningen nieuwe muntsoorten werden gemaakt. Daarom hebben we het vandaag over de Groningse muntmeesters. Bisschop Bernold was in de 11e eeuw de eerste die in Groningen munten liet slaan. De zilveren munten van Bernold werden penningen genoemd. Ook zijn opvolger Willem liet penningen maken. Daarna duurde het tot het midden van de 14e eeuw voordat er in Groningen weer munten werden geslagen. Zowel de heren van Selwert als het stadsbestuur gingen toen aan de slag. Niet elke stadsmuntmeester was even eerlijk. Zo was er rond 1500 ene Cornelis van Leiden die een beetje te weinig goud in zijn gulden stopte. Men kwam erachter doordat een Groningse vrouw met de guldens van Leiden naar de Amsterdamse markt ging. De marktkooplui vertrouwden de guldens niet, onderzochten ze en ze bleken vals. En de vrouw werd vastgezet en moest 6 weken in de Amsterdamse gevangenis blijven. Maar niet alleen de vrouw werd gepakt, ook de stadsmuntmeester moest eraan geloven. Eerst pakte de stad hem zijn gereedschap af en in 1507 werd hij voor het gerecht gesleept. Cornelis van Leiden moest wel erkennen dat de guldens niet helemaal goed waren, maar hij gaf de schuld aan zijn knecht. Maar daar trapte de rechter niet in. Van Leiden wachtte de uitspraak echter niet af, hij ging er als een pijl vandoor. In 1560 nam het slaan van munten flink toe. Groningen kreeg toen geheel eigen muntsoorten met rare namen als langrokken, flabben en plakken. In 1594 heroverde prins Maurits Groningen op de Spanjaarden en bracht de stad weer onder Nederlands gezag. Het stedelijke muntstelsel werd toen aangepast aan dat van de rest van het land. Ook de nieuwe munten werden tot 1649 in Groningen geslagen. De kennis die we over oude muntsoorten hebben is voor een belangrijk deel gebaseerd op archeologische vondsten. Die worden gedaan met een metaaldetector, zoals deze. Nou, en hier is een groot gat, dus laat ik eens kijken wat we hier voor munten vinden. Hier op de Ossenmarkt werd in 1996 bij de opgravingen ter behoeve van de bouw van deze parkeergarage een enorme muntenvondst gedaan. Het grootste deel van de vondst bestond uit deze munten. Geslagen in Emden, maar door de Groningers flabben genoemd, omdat ze zo relatief groot en dun zijn. De flabbe was een munt die in waarde zat tussen het grote geld, de gouden gulden, de zilveren daalders en het kleine stuivers, dubbeltjes. Het was een hele populaire muntsoort. Na Groningens ontzet van 1672 richtte stad en ommelanden een provinciale munt op. Muntmeester Hagenet woonde aan wat nu het Guyotplein heet. Zijn werkplaats had hij aan de school Holm. Om extra inkomsten te krijgen liet de stad vanaf 1690 ook weer eigen munten slaan door muntmeester Egbert Marinus aan de Marktstraat.
Hier in het gebouw van Monument en Materiaal hebben ze allerlei munten van de provincie en van de stad en nog van allerlei andere plaatsen die bij opgravingen gevonden zijn. En het aardige is nu dat hier ook een stempelproef in lood is die bij de opgraving aan de Schoolholm is gevonden. Dit is ongetwijfeld een van de laatste stempelproeven die de provinciale muntmeester maakte. Want kort daarna kregen hij en zijn collega van de stad, Egbert Marinus, te horen dat ze moesten stoppen met het maken van munten wegens een landelijke geldsanering. Nou, daar hadden ze niet zoveel zin in, want dat scheelde hun behoorlijk wat verdiensten. Dus ze gingen in het geniep verder met het slaan van munten. Tot ze erop werden betrapt. En de provinciale muntmeester werd daarvoor in de A-poort opgesloten. En de stadsmuntmeester kreeg een fikse boete van wel 500 guldens. Nou, dat was wat in die tijd. En nu hebben we dus de euro's. Maar omdat sommige van die munten wat gemakkelijk uit elkaar vallen, heb je kans dat er binnenkort in Groningen na ruim 300 jaar toch weer munten worden geslagen.